Op dinsdag 1 september 2020 zijn de resultaten van de toets op GLO-niveau bekendgemaakt. Landelijk is het slagingspercentage het hoogste in 10 jaar. First Lady Melissa Santokhi Sinachery is ingenomen met het resultaat. De presidentsvrouw spreekt in haar felicitatieboodschap de jongeren bemoedigend toe. Lieve jongens en meisjes, het afgelopen schooljaar was tof. Door corona en alle andere zaken hebben de toetsklassen het extra moeilijk gehad. Ik ben er zeker van dat jullie allemaal je best hebben gedaan. Maar mocht je niet zijn geslaagd, geef het alsjeblieft niet op. Ik stuur je extra power. Doe vanaf het begin volgend schooljaar je best en dan komt het zeker goed. En ondanks alles, ondanks de crisis, zijn er een groep geslaagden. Gefeliciteerd! Het is vakantie allemaal! Ondanks je thuis zal zijn wegens de COVID-maatregelen, hoop ik dat je toch leuke dingen samen kan doen. En wanneer je je alleen voelt, deel het alsjeblieft. We doen het samen. Kinderen, komen jullie? Doen jullie me na? Jullie ook? Linkerhand naar voren, rechterhand naar voren, linkerhand op rechterschouder, rechterhand op linkerschouder. Geef jezelf een warme brasa. You did it! Gefeliciteerd! Ik ben trots op jullie. Vergeet niet de handen te wassen. Geniet van je vakantie. Wees lief voor jezelf en voor elkaar.